Komt erbij. Dan nog eentje. En dat is de Pinguïn Sinnoh. En een applaus voor de overige honden die de ring verlaten. Zien we hier dus de eerste in de selectie, de champagne. Molosser afkomstig uit China. Vroeger was het kenmerkend voor dit ras dat zij een overtolligheid aan vel hadden. Maar omdat dit schadelijk was voor de gezondheid, is het niet meer toegelaten om te veel vel te hebben. Dan hebben we hier de Raffero. Het is een berghond. Deze rassen werden echt gebruikt voor het waakwerk in de bergen. Meestal was dit dan het bewaken van kuddes. We hebben een hoop van deze bijzondere berghonden, want het is natuurlijk zo dat elk Europees land en dan nog eens bijna elke afzonderlijke regio binnen deze landen een eigen soort berghonden hadden. Dan hebben we hier de Mastiff. Vroeger zeiden we dan ook nog eens Engelse Mastiff. Maar dat hoeft er ook niet per se bij, want er is maar één echte Mastiff. En dat is die afkomstig uit Engeland. Hij behoort tot de grotere en zwaardere molossers. Dan zien we hier de grote Zwitserse Sennehond. U ziet dan ook de Berner staan. U ziet dat ze toch wel gelijkenissen aan elkaar vertonen. Ze komen dan natuurlijk ook uit dezelfde sectie. Het waren niet enkel veedrijvers. Ze deden natuurlijk ook wel aan bewaking van het vee en van het erf. Dan zien we hier de Leonberger. Berghond afkomstig uit Duitsland. Die zo gefokt is dat hij op een leeuw gelijkt. Vandaar ook, hij is eigenlijk genoemd naar het stadje waar hij van kwam, dat was Leonberg. Die burgemeester wilde een hond die leek op een leeuw. Dan zien we hier nu de Berner Sennehond. Zoals de naam dan al weggeeft, werd hij ontwikkeld in Bern in Zwitserland. De Zwitserse veedrijvers en zeker de Berners en de grote Zwitsers werden ook. Lilis! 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 Lil